hier ben ik onderweg naar mijn dropzone van Antwerpen. Maar heel belangrijk, ik heb hier even de kaart bij de hand. Er is dus geen dienstverlening voor Zeeuws-Vlaanderen. Men is blijkbaar niet akkoord in Oost- en West-Zeeuws-Vlaanderen. Dat werd ook bevestigd tot die maatschappij, maar er staat wel een fiets momenteel in Terneuzen. Dus het gebeurt wel regelmatig dat iemand uit België dus Zeeuws-Vlaanderen binnenrijdt, want er is weinig openbaar vervoer, maar men moet wel de fiets terug afzetten in Vlaanderen. Dus men mag natuurlijk ermee over de grens, maar dan terug die dropzone aan de grens. Zie, en opnieuw, het is niet normaal dat in de provincie Zeeland dat er geen dropzones worden toegestaan, want het zou een hulpmiddel zijn om zich te verplaatsen. Denk aan Hulst, Terneuzen, de dorpen, maar ook de andere kant. Zo, ik ben er al. Hier aan de dropzone. Fantastisch. Zo, dropzone. Dat is digitaal, dus er is toch geen probleem om dat te zetten in Hulst, Terneuzen en dorpslocaties. Ziet hier. Zo gaan we eerst even vergrendelen